Openbaring des Heeren, 3 koningen. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Toen Jezus te Bethlehem in Juda geboren was, ten tijde van koning Herodes, kwamen er te Jeruzalem wijzen uit het oosten en vroegen: waar is de pasgeboren koning der Joden? Want we hebben zijn ster in het oosten gezien en zijn gekomen om hem onze hulde te brengen. Toen koning Herodes dit hoorde, werd hij verontrust en heel Jeruzalem met hem. Hij riep alle hoge priesters en schriftgeleerden van het volk bijeen en legde hun de vraag voor waar de Christus moest geboren worden. Zij antwoordden hem: te Bethlehem in Juda. Zo immers staat er geschreven bij de profeet: en gij, Bethlehem, landstreek van Juda, gij zijt volstrekt niet de geringste onder de leiders van Juda, want uit u zal een leidsman tevoorschijn treden, die herder zal zijn over mijn volk Israël. Toen ontbood Herodes in het geheim de wijzen en hij vroeg hen nauwkeurig naar de tijd waarop de ster verschenen was. Daarop zond hij hen naar Bethlehem met de opdracht: gaat een zorgvuldig onderzoek instellen naar het kind. En wanneer gij het gevonden hebt, bericht het mij dan, opdat ook ik het hulde kan gaan brengen. Na de koning aanhoord te hebben, vertrokken zij. En zie, de ster die zij in het oosten gezien hadden, ging voor hen uit, totdat ze boven de plaats waar het kind zich bevond, stil bleef staan. Op het zien van de ster werden zij vervuld van overgrote vreugde. Zij gingen het huis binnen, zagen er het kind met zijn moeder Maria en op hun knieën neervallend betuigden ze het hun hulde. Zij haalden hun schatten tevoorschijn en boden het geschenk aan: goud, wierook en mirre. En in een droom van Gods wegen gewaarschuwd niet meer naar Herodes terug te keren, vertrokken zij langs een andere weg naar hun land. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Hoe heten de mannen van de groep magiërs uit het oosten, die in Bethlehem aankwamen geleid door een ster? Ze waren tegelijk sterrenkijkers en sterrenduiders. Ze hielden het midden tussen geleerde wetenschappers en profeten. Ze bereikten de hoofdstad Jeruzalem en moesten vandaag nog een eind terug, ook verder tot in Bethlehem. En daar vonden ze Jezus en zijn moeder Maria. Zij zijn de eerste eigenlijk die uit een ander land, van Israël, naar Jezus gingen. Ze zijn ook daarin de voorboden van vele andere culturen die later in de geschiedenis Jezus in het oosten, het westen, het zuiden en bij ons in het noorden Jezus zijn gaan erkennen als Zoon van God. En dat vieren wij vandaag, de openbaring van onze Heer. En die 3 wijzen passen in de doelstelling van het evangelie van Matthäus dat we net gehoord hebben. Het evangelie dat wil aantonen dat alle volken en alle mensen geroepen zijn om in hun leven Jezus te ontmoeten. Matthäus, de evangelist zelf, zo hoorden wij, geeft hun geen naam. En de traditie zelfs heeft van hun koningen gemaakt. Maar in het verhaal staat alleen magiërs of wijzen. En de gaven die ze mee hadden, maakten indruk ook op ons. Goud, wierook en mirrezalf. Goud kan symbool zijn voor liefde, waarmee zij zich op weg hebben begeven naar Jezus. Wierook is ook een symbool van eerbied voor het goddelijke. En mirrezalf staat ook voor het lijden
en de smarten die ook bij de levensweg en bij het zoeken daarin horen. Schilders hebben later de magiërs afgebeeld met koninklijke mantels. Hun imposante schilderdoeken laten taferelen zien met een titel als de aanbidding van de wijzen. En zij bedoelen de aanbidding van het kind Jezus door de wijzen. Dat waren in de aanbidding natuurlijk wijze mensen die ook durfden neerknielen en te aanbidden. De traditie noemt hen Caspar, Melchior en Balthazar. En deze namen steken ook in de Latijnse huiszegen die in vele parochies in Limburg bij deze dag wordt uitgedeeld voor thuis. Caspar, Melchior, Balthazar, CMB 2021. Christus mansionem benedicat. Christus zegene uw huis. Ze komen niet enkel uit het oosten, maar ook uit andere continenten. En dat zien we aan de donker gekleurde zwarte koning die uit Afrika komt. En al eerder in de Bijbel was de koningin van Sheba in Jeruzalem gekomen. En Jesaja had in zijn visioen vele volkeren zien optrekken naar Jeruzalem. Sommige van de beelden in de kerststal laten ook iets zien van generaties, van leeftijden. Een wat jongere koning, een iets oudere koning en een bejaarde. Alle generaties mogen naar Jezus komen, ook vandaag. Soms is dat na een lange zoektocht in het leven, dat mensen Jezus kunnen herkennen en erkennen en hun zelfverzekerdheid opgeven. In onze tijd wordt er misschien meer gezocht, ook in 2021, naar zingeving dan wij vermoeden, zeker in deze tijd van het afgelopen jaar. Dat wordt dan misschien met een andere naam uitgedrukt die wij niet zo goed herkennen. Mindfulness bijvoorbeeld in de winkel. En in de boekenwinkels, als we daar naartoe kunnen gaan op het rek, staan heel veel boeken over zingeving. Nog een paar maar over het katholieke geloof. En ook in de Biep zijn ze moeilijker te vinden. En dan valt het in de winkelstraat op dat een winkel aan de buitenkant heeft staan rituals, rituelen. Hun zoektocht kregen de sterrenkundigen in Jeruzalem hulp van de geleerden. Misschien keken deze een beetje verbaasd naar de zoektocht in hun tijd van de mensen. Misschien zelfs een beetje argwanend. Zij wisten uit hun boeken precies wat er stond, maar zij bleven thuis. Zij gingen niet luisteren naar de pasgeboren koning en later zijn woorden. De bezoekers bij de kribben, zo horen wij vandaag, zijn langs een andere weg teruggekeerd. Wat is er van hen geworden? Dat staat niet in de Bijbel. Na de dood van Jezus en zijn verrijzenis is zijn boodschap vooral het eerste verkondigd in het oosten. En uit die streken komen ook mensen weer als getuigen naar onze provincie Limburg toe, India en Sri Lanka. En we horen over mensen die uit het Midden-Oosten, bijvoorbeeld Syrië, vluchten. Er is een boek verschenen in onze tijd vorig jaar, God als vluchteling. En daarin lezen we, ruim de helft van de migranten naar de Europese Unie, die behoort tot het christendom. 13 miljoen mensen zijn afkomstig van buiten Europa. God komt terug en wil wonen bij ons in Europa, vanuit het oosten. Amen.